Hé Sandy, wat is er met dat boert? Ja, die is op Fredkanaal. Akoeie. Als dit juist betekent dat ik kon het sliepen ben deze winter. Deze sliepje, wintersliep. Wielens wintersliep vinden best net leuk om wekker maken te worden. Dus net steuren. Dat betekent hij, SpongeBob. Dus hem maar opzetten dan. Let maar Patrick, Sandy wil ze er net in gaan. Laten we maar gaan. Wanneer leest het nou SpongeBob? Nee, budget ja. Patrick, hartje, hoe vaak moeten wij wel net... SpongeBob, Master Shen. Wat is dit kwaad? Het is een draaiend wonderland van glitterende witte willen. Let het in centuren volg je mij fluffy kerslend van opwindende comfort, zodat het nog neervield is. Wauw Patrick, dat is prachtig. Wat, ik wil het snoeppapier aan het lezen. Ja, Bliksem Patrick, doch die helm op. Dan wist wel, er is geen wetter in Sandy haar huis. valt daar SpongeBob? Dit spul is wetter. Ja, Toen hast gelijk. Het is best hier. doch maar uit. Net in je shirt. Ja! Dobie stond onder arrest. Dat pakt me nooit. Ah. Ah. Hey, dat is niet eerlijk. Cowboys in je had voor kanonnen. Zie je niet heel veel stations? Deksel. Oké, punthasses, doop is het bokje. Waar neemt ze op punthasses? Ik wil Gore bewijzen. Waarom denk je dat je Gore Gurbe kist? Ik ben Gore. Ik zeg dat ik Gore Gurbe ben. Ik zeg dat ik Gore ben. Ik ben Gore Gurbe. Ik ben Gore. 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 Maar schreeuwen komt nergens. Waar van je boekenmonsjes is de echte Gore Gurbe? Ik hè? Berenburg. Oké, punthasses Bieber. Nou bist du omba. Nou zult boete dwaan van die mysterio punthasses. Sandy, geen wel om. Ik was je daar. Oké, ik ga die wel scoren. Hast du gewonnen? Hoi SpongeBob.